Hartelijk dank. En op de achtergrond heb ik, net als waarschijnlijk anderen, ook wat kinderen die aan het spelen zijn. Ik dacht dat ze even buiten gingen spelen, maar ze wilden net weer heel graag naar binnen, dus dat komt vast goed. Mijn vrouw let ook op ze, dus ik hoef er in principe niet naartoe, maar excuses voor de overlast. En ik kan ook niet zo makkelijk even muten tussendoor, want dan moet ik weer unmute worden. Dus het hoort er allemaal bij in deze gekke periode. Mijn naam is Slaanus Waling, ik ben oprichter van Partup. We zijn 5 jaar geleden begonnen met dit bedrijf, omdat we eigenlijk op een andere manier wilden gaan organiseren. En wij zagen dat er het benutten van talent van mensen en mensen zelf laten kiezen voor werk, dat het wel echt de toekomst is. En dat je daarin dus principes als een marktplaats waar werk op staat, waarvan je zelf moet kiezen wat ga ik doen, dat in de toekomst wel eens een belangrijke rol ging spelen. Dus we zijn 5 jaar geleden al begonnen met dat te ontwikkelen. En hebben dat stapsgewijs afgelopen jaren gepilot in heel veel organisaties. Van ja, hoe is het nu om projecten op een marktplaats te zetten. En met zichzelf te laten kiezen om deel te nemen aan projecten. En om werkzaamheden te verdelen in organisaties. Dat bleek allemaal heel erg moeizaam. Het zit heel erg vast met de werkverdeling in organisaties. Toch was er voldoende hoop dat dit de weg naar de toekomst was. Dus wij zijn er altijd een soort van gestaag in doorgegaan. Hebben onszelf daarin ontwikkeld, een tweede versie van ons platform uitgebracht. En waren eigenlijk stap voor stap ons bedrijf aan het klaarmaken voor een toekomst waarin we zagen van ja, de komende jaren zal het toch wel eindelijk eens een keer meer functieoverstijgend bewerkt gaan worden. En toen opeens kwam de crisis langs. Als kleine start-up hadden we natuurlijk ook niet zien aankomen. En helemaal niet wat er met ons gebeurde. Wij zagen opeens dat er gebeld werden door ziekenhuizen die zeiden van ja, wij moeten op korte termijn personeel anders inzetten. En we zoeken daar tooling voor die match kan maken tussen duizenden zorgmedewerkers en allerlei shifts die ingevuld moeten worden. Daarnaast ook duizenden vrijwilligers die zich aanmelden om te komen helpen waarvoor de werkzaamheden zijn. Maar hoe gaan we die match nu maken? En wij hebben daar matching software voor en konden dat op korte termijn inzetten. Dat betekent eigenlijk dat we de afgelopen weken opeens van een aantal klanten naar heel veel klanten zijn gegaan. En met name in de zorg, in de ziekenhuizenwereld. Omdat daar organisaties een hoge nood hadden om mensen anders in te zetten dan alleen hun functie. En dat was soms verrassend, want dat bleek hartstikke lastig. Ik was al lange tijd ook al in gesprek met een aantal van die organisaties. En tot dat moment zat het gewoon hartstikke vast. Ja, moet er niet aan denken dat een verpleegkundige of iemand ook op een andere afdeling een taak oppakt. Hoe doen we dat dan? Met uren schrijven? Laat een manager iemand wel gaan? Wil iemand wel ergens anders aan de slag gaan? Dat is hartstikke lastig. En opeens was dat heel hard nodig en kon dat dus snel geregeld worden. We hebben in sommige situaties, bijvoorbeeld bij het UMC Utrecht, in 48 uur ons platform kunnen implementeren en live kunnen brengen en communiceren naar alle medewerkers, dat je dus diensten van het platform af kunt kiezen. En dus zelf kan kijken van waar ga ik aan de slag in de organisatie met een dienst of met een taak die er is. Dat zijn dus twee verschillende dingen. Je kunt zowel de diensten die ingevuld moeten worden, dus het gaat traditioneel natuurlijk via rooster software, mensen worden ingepland. Maar daar vallen gaten en mensen zijn ziek. Er moeten opeens extra diensten worden gedraaid. Die gaten kun je via onze software uitzetten, zodat mensen kunnen reageren en zeggen van tof, ik wil daar aan de slag. Als dat er bepaalde taken opkomen die eerst niet gedaan moesten worden. Er moet bij een bepaalde deur een portier zijn om te kijken of mensen wel of niet aan alle voorschriften voldoen als ze door die deur heen gaan. Er moet meer worden omgelopen, zoals het dan in ziekenhuistermen heet, om spullen weg te brengen van het lab naar een verpleegafdeling en weer terug. Omdat er allerlei isolatiezones zijn ingericht. Er moet ergens een doos mondkapjes worden opgehaald. Hele concrete taken. Dat soort dingen leent zich ook perfect om via onze app uit te zetten. En mensen te laten reageren. Zeggen, oké, daar wil ik wel mee aan de slag. Dan heb je de keuze om dat tussen je intern personeel uit te zetten. Of rondom je pool van vrijwilligers externe mensen die je er ook op kunt laten reageren. Die crisis en die nood, die urgentie die er opeens opkwam, maakt het eigenlijk heel mooi mogelijk om te laten zien waar wij dus al veel langer voor staan. Namelijk dat mensen veel meer kunnen dan alleen hun functie. En dat het voor die mensen soms leuk is, leerzaam is. Gewoon gaaf is om ook iets anders af en toe op te pakken. Als je dat op eigen motivatie kunt doen. Dus je praat ook eigenlijk over talentontwikkeling. En waar we naartoe gaan, wat we zien eigenlijk als trend, is dat organisaties natuurlijk überhaupt steeds meer gaan werken met flexibele rollen, flexibele verantwoordelijkheden, minder alles afgebakend in de functie, maar steeds meer in kijken naar hoe kan ik mijn talent gewoon goed inzetten. En de eerste stap is natuurlijk daarin vaak zelfsturende teams, dat je al binnen een team aan de slag kan met de uitwisseling van rollen. De hele ontwikkeling naar agile werken binnen organisaties is daar natuurlijk ook een mooi voorbeeld van, waarin er wordt gezegd, we knippen het werk op in stukjes, we zetten het op een backlog en we pakken daar vanaf wie gaat waarmee aan de slag.
binnen het team. Maar de volgende stap is natuurlijk, als je als verschillende teams op zo'n zelfsturende manier werkt, is dat je ook kunt zeggen van, hé, maar misschien hebben we niet alle expertise specifiek in dit team beschikbaar, maar kunnen we ook die backlogs, die lijsten met werk, openstellen voor andere teams om daarop te reageren. En dan ga je als organisatie ja, veel meer gebruik maken van je talent. En dan heb je dus ook digitale technologie nodig om die backlogs die je, als je met een klein team hebt, kan je nog op de muur schrijven of in een simpel toeltje als Trello met elkaar delen. Maar als het gaat over hoe ga je duizenden mensen toegang geven tot dat werk en dat in goede banen leiden, ja, dan heb je daar een extra uitdaging voor. En specifiek voor dat soort uitdagingen hebben wij Partnerp ontwikkeld. De match maken tussen duizenden profielen en duizenden stukjes werk. Waardoor je heel snel eigenlijk iemand kunt verleiden om te klikken, dit wil ik wel oppakken. En aan de andere kant kunt zeggen, tof, deze persoon accepteer ik op het werk. Dat is wat wij voor staan, dat is wat wij mogelijk maken. En het is heel tof dat dat in deze tijd opeens gaat vliegen. Terwijl het heel lang een toekomstdroom was en heel mondjesmaat kon worden toegepast. Ik was bijvoorbeeld wel een tijdje bezig met organisaties die een 10% afspraak hadden. UWV is daar eentje van. De HR-afdeling van UWV werkt met onze software om in de 10% tijd van de 150 mensen op HR die ze daar hebben, 10% van de tijd flexibel in te zetten op andere taken dan alleen jouw primaire functie. Maar dat was altijd nog steeds in de marge. Naast je werk ook andere activiteiten oppakken. En dat komt dus nu opeens in het primaire werk terecht, dat je daar ook dus gewoon taken kunt gaan oppakken en dingen kunt gaan doen. Nou, dat is heel tof om die toekomst opeens zo dichtbij te zien. En dan realiseerde ik me dat ik dus al een paar keer hele mooie woorden gebruik om deze crisis, die voor sommige mensen gewoon heel vervelend is en voor ons een kans biedt om te laten zien wat we kunnen. Dus dat voelt heel dubbel om in deze tijd dit mee te maken. Ik zie wel dat de organisaties waar we nu mee werken twee hoofdredenen hebben. Aan de ene kant, hoe krijg ik dat werk gerealiseerd? Gewoon een enorme puzzel, hoe maak ik die match? En aan de andere kant, hoe hou ik mijn mensen actief. Dus ik ben ook met grote organisaties aan het schakelen waar gewoon mensen thuis zitten die dus niks te doen hebben omdat hele producties stil liggen, organisatie ontwikkelprojecten stil zijn gezet, events en meetings natuurlijk niet doorgaan en mensen letterlijk niks te doen hebben. Dat zorgt natuurlijk voor onrust, dat zorgt dat je minder betrokken voelt en terwijl aan de andere kant wel genoeg te doen is en soms ook in dezelfde organisatie, soms ook in andere organisaties. En dan is het de kunst, als je die, wat er wel te doen is, als je dat kunt delen met die mensen die niks te doen hebben, kun je twee vliegen in één klap slaan. Dan heb je zowel die betrokkenheid van mensen kun je vergroten, als dat je het werk gedaan kunt krijgen. Dat is eigenlijk de uitdaging waar ik het met jullie over wil hebben. Hoe ga je dat nu voor elkaar krijgen? Zowel in hele specifieke situaties als die zorg, die ook nog eens een keer specifieke matching criteria vragen of bepaalde mensen wel of niet bepaalde dingen mogen doen, als gewoon überhaupt in bedrijven taken soms veel breder door mensen op te pakken zijn dan je in eerste instantie zou denken, als je ze maar klein genoeg maakt in kleine stukjes. Voorbeeldjes, kan iemand deze presentatie even vertalen in een andere taal? Of een eindredactie doen op een document? Kan iemand even een communicatiebericht opstellen? Dingen waarvan je misschien zelf denkt, ik ben niet zo goed om een tekst te maken. Het kost me een paar uur en iemand zegt, dat doe ik even in 10 minuten voor je. Alsjeblieft, dat schrijf ik zo op. Er zijn altijd van die activiteiten die je als brokjes in je werk kunt zien, waar je misschien niet de juiste persoon bent om voor te doen en waar je makkelijk iemand anders voor zou kunnen inzetten die dat tof vindt om te doen, de energie van krijgt of dat graag een keer wil leren voor de eerste keer. En dat zou heel gaaf zijn als we zo met elkaar meer gaan denken de komende tijd. Nou, even een korte break. Ik heb heel veel verteld al een korte tijd. Even inspireren. Ik wil het zo meteen ook even laten zien. Maar ik ben even benieuwd of er prangende vragen zijn om te kunnen volgen wat ik zeg. Is dit een goede tempo? Heeft het een voorbeeld nodig? Laat het even weten. Steek even je hand op, anders als je iets wil zeggen, dan kan je even unmute worden. Ik zie Annemieke bijvoorbeeld. Lukt dat? Ik zie ook Jan die wat wil zeggen. Laurens, kun je mijn chat zien? Ik zie geen chat van jou, nee. Even kijken. Want als jij Annemieke of Jan even kunt unmuten, dan kunnen zij even iets zeggen. En dan kijk ik of ik ondertussen kan zien van waar komen dan chats van jou binnen. Even kijken, Annemieke. Even kijken. Deze. De host.
Ja, Annemiek, je bent... Ah, top. Dankjewel. Ik vroeg me, het was me even niet duidelijk. Heb je nu ook al ervaring met het uitwisselen van taken, zeg maar, tussen organisaties in? Ja, leuke vraag. Ik ben dat nu aan het opzetten. En dat hangt even af van de definitie wat tussen organisaties is, of ik die vraag met ja of nee kan beantwoorden. Dus casussen waar ik dat doe, zijn eigenlijk verkapte organisatieonderdelen. De organisaties die onder een holding met elkaar samenwerken. En bijvoorbeeld, of bij de Rijksoverheid, waar de verschillende onderdelen van het Rijk met elkaar samenwerken. Voor die mensen voelt het echt wel als bij een andere organisatie aan de slag gaan. Als je van afstandje naartoe kijkt, zou je dan kunnen zeggen, ja, dat is gewoon in dezelfde holding. Dat is de reden dat ze met elkaar gefuseerd zijn of een holding vormen. Echt exotische voorbeelden ben ik nog aan het opzetten. Heb ik wel contact over met een aantal bedrijven, om echt van bedrijf X naar bedrijf Y te gaan, en een hele andere sector is. Een voorbeeldje daarvan, we zijn bijvoorbeeld bezig met bankmedewerkers, om die in te zetten bij een grote zorgorganisatie. Daar waren we al mee bezig voor de crisis. Want er was al deels een maatschappelijke doelstelling. Dat ze al een aantal uur per jaar, 40 uur per jaar, de tijd krijgen om te werken aan gewoon mogen ze hun tijd inzetten voor maatschappelijke doelstellingen. En dat wilden ze ook wat in goede banen leiden. En er komt nog eens een keer overheen dat een gedeelte van hun personeel overtallig raakt. Dat willen ze, terwijl ze toch een contract hebben, toch ook nog nuttig inzetten. Dat kan dan ook bij die zorgorganisatie. En ook nog eens een keer de urgentie van de crisis, waardoor er wat bij komt kijken. Dus daar ben ik ook dat soort samenwerkingen aan het opzetten op dit moment. En dan kunnen de taken worden dan via ons platform opengezet voor de mensen uit de andere organisatie om daarop op te reageren. Dus Annemieke wil nog een vraag stellen. Dus ze zijn aan het ontstaan. Ik zie ze gaan gebeuren de komende tijd. Echt grote, ook multinationals, zijn bezig om te kijken of kunnen we dit nu gaan doen. Misschien kan Annemieke nog een keer unmute worden. De volgende keer zorg ik dat ik zelf host functie tijd heb. Dan kan ik het sneller zelf doen. Dit is toch een beetje zonde van de... Laurens, ik heb je nu weer chats doorgestuurd. Zie je die? Ja, nu zie ik ze wel inderdaad. Ja. Grappig dat we die bevinden. En heb je Annemieke aangezet of niet? Nee. Nee, nog niet. Annemieke met de blauwe trui. Ja. En dan gaat het nog wel steeds, als het er over die voorbeelden die je net noemde, tussen bedrijven in, dat dan nog wel om kleine taken nog steeds handig is om te doen, omdat dat nog het beste werkt, zeg maar. Nou, interessant. Kijk, vaak als mensen over dit concept gaan nadenken, dan gaan ze dingen groot maken. Dus er wordt toch al snel nagedacht over, kun je iemand een bepaalde periode ergens neerzetten? Dat komt wel heel snel in ons hoofd, denken we in diensten, in rollen. Rollen. Voor een bepaalde tijd ergens in meedoen. En er worden dingen groot gemaakt. Op het moment dat je zo denkt, kom je ook met allerlei legal dingen in aanmerking. Ja, maar krijgt iemand dan ook verantwoordelijkheden? Ah. Hoe zit het met beloning? Beoordeling van die taken en kwaliteiten, gaan we dat meten? Dus legal gaat ervoor liggen. Ondernemingsraad gaat er wat van vinden als mensen zo worden ingezet. Verplicht je mensen zo dan om dit te doen? Nou, waarschijnlijk niet. Maar ja, als je mensen vrijwillig laat intekenen, wat voor signaal geef je dan toch op anderen? Moeten die dat dan ook doen of niet doen? Ja. Dus zodra je het ook maar enigszins groot maakt, gaat die hele molen van die organisatie draaien. En die gaat in de weerstand op dit soort ideeën. Die manager die zegt, ho, ik heb gewoon mijn eigen doelstellingen te halen. En ja, dat werk ligt nu al stil, maar ik weet niet wanneer we weer aan de slag kunnen. Straks kunnen we aan de slag en dan ben jij weg. En die individuele medewerker, die denkt ook nog eens een keer. We hebben net een pilot geëvalueerd. We hebben medewerkers tussen Buitenlandse Zaken, Ministerie en Economische Zaken uit te wisselen op internationale posten. Superleuk idee. Maar de doelstelling om 100 mensen te laten uitwisselen werd helemaal niet gehaald. Van de 8 die erin meededen, zeiden de 6, had ik het nog niet gedaan. Het was een... totaal niet mogelijk om dus iemand voor lange tijd van het ene ministerie naar het andere ministerie neer te zetten. Basically omdat ze allemaal zeiden, dan ben ik uit de picture voor mijn carrièreperspectief. Okay. Dus als ik in een andere organisatie werk, dan word ik niet meer gezien en mijn carrièrekansen hangen toch samen of ik gezien word en of ik de leuke klusjes krijg in deze organisatie. Okay. Sla me even heel plat om even het argument te maken dat zowel vanuit individuele medewerker als vanuit de ontvangende kant, als vanuit managers erboven, als vanuit de nieuwe organisatie, iedereen in de weerstand gaat als je het hebt over te grote klussen. Ja. Als je het klein maakt en je hebt het eigenlijk over van ja,
ik kan wel even helpen om mee te denken over dat nieuwe, nieuwe beleid. Wat wij hebben opgezet wat er een beetje over lijkt. Of die marketingcampagne even helpen uit te zetten voor dat ziekenhuis die nu een bepaald boodschap moet doen. Want ik ben gewend om dat anders voor deze multinational neer te zetten. Ja, dan gaat het over uren en dagen werk. En dan snapt iedereen dat je gewoon kunt overzien zelf en ja kunt zeggen, ik ga je daarbij helpen. Zonder dat het gaat over een uitwisseling waar ook een financiële component aan zit of wat dan ook. Het gaat gewoon even over, ik zet mezelf in. En dus juist door dingen klein te houden, wordt het praktisch. En daarom gaat het in de praktijk waar ik zie van, hé, daar werkt het. Gaat het over kleine uitwisseling. En natuurlijk, dat zijn voorlopers. Die kleine dingen, nog iets kleins. Ja, waarom doe je alleen maar kleine taken? Kan je niet een tijdje meedoen in een team? Maar dan heb je wel al die match gemaakt tussen die personen die elkaar vertrouwen. En dan is het makkelijker om daar dan een constructie voor over af te spreken met de organisatie om dat te doen. Want dan heb je ook de case om dat aan op te hangen. Ja, omdat je duidelijk. Daar van tevoren over gaat nadenken. Ja, duidelijk. Dank je. Hoe bereik je externe buiten je eigen bedrijf? Nou, het meest simpele voorbeeld daarvan was natuurlijk wat veel ziekenhuizen hebben gedaan. Ik zag er tientallen langskomen. Bijvoorbeeld dat UMC Utrecht heeft gewoon een site gelanceerd, helpumcutrecht.nl of zo. En op die hebben ze beter gecommuniceerd in de media, zeker in de eerste weken van de crisis, ging dat helemaal viral. En hebben 5000 mensen zich ingeschreven om dat ziekenhuis te gaan helpen. 5000 vrijwilligers die ze allemaal vragen voorlegden. Terwijl ze dat bij bezig waren, kwamen ze erachter, oh, moet ook dit vragen. Dus dat werd een vrij grote database met verschillende manieren van uitvragen. Vervolgens hadden ze al die mensen. Dus het bereiken van die externe die wilden helpen, was niet eens zozeer het probleem. Ik kan me ook andere situaties denken van andere organisaties, waarin er gewoon heel veel mensen om die organisatie heen bereikbaar zijn die graag iets zouden willen doen. Een hele freelancermarkt die op zijn gat ligt. Klanten van organisaties die ik misschien kunt mobiliseren om bepaalde dingen te doen. Nou, afhankelijk van in welke branche je zit. Ik zag bij de politie, ook bij het leger, oud-politieagenten, oud-defensiemedewerkers, die zichzelf er aanmelden en zeggen, ja, in deze periode zijn we misschien weer nodig, we komen helpen. Als jij bepaalde taken te doen hebt die gewoon maatschappelijk urgent zijn, is het sowieso makkelijk om er mensen voor te vinden, denk ik. Als je daar natuurlijk als commerciële onderneming naar kijkt, ja, dan moet er misschien een bepaalde vergoeding tegenover staan. Maar als jij een bepaalde flexpool inricht van mensen, zegt, ja, daar gaan we uit vissen en er zit ook een beloning tegenover, dan is het krijgen van mensen volgens mij in deze periode geen enkel probleem. Dan gaat er eerder om hoe maak je die match op een goede manier. Dat zie ik als uitdaging. Iemand zei, ik ben op zoek naar mogelijkheden om werk tussen organisaties te verdelen. Bij de ene organisatie valt het tijdelijk werk weg, bij de andere komt het tijdelijk werk bij. Dus voor slimme constructies, voor tijdelijke uitleen, kun je het product ook laten zien en wat highlights. Ja, dat kan ik zeker doen, want dat maakt het wel concreet. Dus ik zal op mijn scherm even delen. Want we hebben inderdaad iets opgemaakt wat je dus ja, in 24, 48 uur live kunt brengen en waar je wat taken op kunt zetten en waarmee je aan de slag kunt. Technisch is het niet zo uitdagend. Zien jullie mijn scherm? Een demoscherm van een demo ziekenhuis, Kareto ziekenhuis. En ik heb, het is als een soort Tinder is het opgezet, een aantal activiteiten waar je van kunt aangeven van nou, vind je dit een interessante activiteit of niet? De basis van Pardup is eigenlijk het swipen door taken. Om te kijken of die bij jou als profiel passen. Dus ik denk, nou, een spoedopleiding opzetten. Nee, dat is niks voor mij. Een bepaalde patiënt begeleiden. Ik heb even wat demodata daarin zitten. Ja, dat vind ik wel interessant om te doen. Groente inkopen. Koffie inzetten. Zo kun je dus heel snel aangeven van wat voor type activiteit passen bij jou als profiel. Eventueel kun je nog meer aangeven op je profiel. Laat even mijn profielpagina zien. Waarop je gematcht wilt worden, maar je kunt er ook leeg mee beginnen. En dat maakt het al interessant, dat je de tool kunt gebruiken om er werk van af te zoeken. Dus je kunt gewoon communiceren, ga naar een bepaalde URL, log in, je wordt erkend op je e-mailadres en je krijgt toegang tot het werkzaamheden van die specifieke organisatie. En je kunt dan, je kunt ook organisaties daarin koppelen, en je kunt dan dus aan de slag zonder je profiel in te vullen. Maar je kunt ook nog extra trefwoorden profiel opnemen, waarop je zegt, nou op die trefwoorden wil ik wel of niet gevonden worden. En dan kun je een tekstje van jezelf opnemen om daar ook mee gematcht te worden. Eigenlijk is Pardup niks meer dan een verzameling van die profielen van mensen met een verzameling van het werk. En dat werk hebben we geclusterd in verschillende onderdelen, waardoor je die taken eigenlijk makkelijk terug kunt vinden in bijvoorbeeld de taken binnen één ondersteunende afdeling. Je ziet hier ook
Dat als je beheerder bent van zo'n cluster, dan kan je dus ook mensen accepteren of afwijzen om met zo'n taak aan de slag te gaan. En een manager die bijvoorbeeld daar zelf taken opzet, kan dus ook zelf mensen accepteren of afwijzen die aan de slag willen met zo'n taak. En nou, vaak is dat één, twee, drie mensen die reageren. Dan kijk je even op profiel, wie wil ik daarvoor accepteren. Het zullen er niet heel veel zijn. En op het moment dat je accepteert, staat die persoon op de taak. En zullen anderen ook zien, oké, deze taak is ingevuld. Dus het is aan heel snel het maken van die match. Je ziet die activiteiten. Die kun je allemaal eventueel nog openklikken om er wat meer over te lezen. Je kunt er nog een bijlage aan hangen. Je kunt daar aangeven welke personen zijn mee aan de slag. Of je kunt gericht iemand vragen op die activiteit. En dan krijg je dus matches van mensen die passen bij die specifieke activiteit. Nou, tenslotte hebben we op verzoek het ook nog mogelijk gemaakt dat je die verschillende activiteiten in een soort kanbanbord weergave kunt zetten. Waardoor je ook kunt aangeven, oké, dit is de voorraad die allemaal nog moet gedaan worden. Deze zijn urgent om te doen. Deze activiteiten zijn we aan het doen en deze hebben we al gedaan. Dus je kunt op die manier die activiteiten beheren. En je kunt dus met de hand van de fotootjes erbij zien of er iets anders alles ingevuld. Dit is eigenlijk in het kort hoe we taken erop zetten, slim clusteren en hoe we die voorleggen aan mensen die op zo'n klus aangeven, ik ga ermee aan de slag. En het is een kwestie van accepteren, wijzigen om ermee mee te starten. En daar vragen over. Ik krijg de vraag binnen, kan hier een individu zich ook aanmelden? Ja, dus je kunt dit zowel openstellen voor medewerkers. Het is een kwestie van die link die je krijgt als organisatie, bijvoorbeeld klm.partner.com. Die link communiceren naar medewerkers, die gaan er naartoe, die loggen in met het KLM e-mailadres, krijgt direct het werk te zien van de organisatie. En als het niet een e-mail is, een nieuwe organisatie is, dan kom je in een voorportaal terecht. Krijg je alleen taken te zien, die zijn opengesteld voor vrijwilligers. En dan heb je nog een beheersfunctie om dus bepaalde vrijwilligers zelf niet te screenen. Of je die dus toe wilt laten tot je activiteit. Dus dat ik zeg vrijwilligers, maar het kunnen ook zelfstandigen zijn of externe. Die dus om die organisatie heen hangen. Dus je kunt op die manier ook makkelijk een flexibele schil creëren. Van mensen die je dus betrekt op verschillende soorten activiteiten. Die kun je per cluster weer openstellen. Ik krijg ook nog de vraag binnen, als je bijvoorbeeld niet in dienst bent bij een bedrijf, dus dat beantwoord ik daarmee net, wat wordt er gedaan als bepaalde functies voor lange tijd niet worden opgevangen? Eigenlijk zie je dat dit dus wordt gebruikt als een extra op de reguliere manier van werk verdelen. Dus je zet er werk op, je kijkt of het wordt ingevuld. Vaak lukt dat dan al, omdat mensen daar een match in zien en maken. Als dat niet zo is, kun je nog gericht mensen uitnodigen. Dus je kunt ook zelf zoeken in de database van profielen en kijken van oké, ik heb iemand die en die competenties heeft. Het systeem komt dan met die persoon naar voren. Of uit zichzelf al met suggesties op basis van het type werk dat die persoon leuk heeft gevonden of al eerder heeft gedaan. Dan word je natuurlijk ook vaker mee gematcht. Dus er zit een soort artificial intelligence achter om steeds beter te kunnen matchen met die persoon. Maar dan kun je dus zelf iemand gericht uitnodigen. Dan krijg je een mailtje van, joh, je wordt uitgenodigd op deze taak. Wil je accepteren of om mee aan de slag te gaan? Of afwijzen dat je er niet mee aan de slag gaat? Dus je kunt daar actief mee aan de slag om die taken uit te zetten. En je hebt ook het ook al alsnog de fallback naar een traditionele organisatie, die ook gewoon nog steeds is. Dus er is gewoon nog steeds managers die gewoon nog mensen kunnen aanwijzen en zeggen, jij gaat deze taak oppakken, die niet automatisch door mensen wordt opgepakt. In de praktijk blijkt dat niet nodig. Dus we zien al zoveel enthousiasme van mensen om taken op te pakken. En daarnaast nog de mogelijkheid om mensen gericht uit te nodigen, dat je eigenlijk niet meer op de hiërarchie hoeft terug te vallen in de users die we nu op dit moment hebben. En om daar een concreet voorbeeldje van te geven, vaak lukt het al om in een organisatie te starten met zo'n 5 tot 10 projecten maximaal. Maar stel dat je 5 projecten neemt, je gaat met 5 projectleiders eens zitten, van wat zit daar allemaal voor werkzaamheden onder? Dan komt elke projectleider heel snel tot 10, 20 werkzaamheden. Nou, zet je die 20 werkzaamheden op dat platform, heb je dus al 5 keer 20, heb je al 100 taken uitstaan. Geef je dan een lunchpresentatie voor een afdeling, 100 mannen zijn 100 taken op, dan heeft iedereen het gevoel van, hé, daar zit iets tofs tussen voor mij. En misschien heeft niet iedereen dan direct een match, dus dan zie je dat we, als we het laatste keer gedaan, dat zo'n 50-60% van de mensen zegt van, nou, tof, ik pak er inderdaad daar iets vanaf. Maar dat die overige zegt, ik geloof dat dit kan werken, ik kom de volgende keer nog eens terug, want dan staat er wellicht wel iets voor mij tussen. En die gaan ook nog eens een keer denken, hey, dit is zo'n ander systeem. Ik kan daar ook iets op zetten waar ik nu tegenaan loop. En waar ik misschien niet de energie voor krijg, wat ik weer met anderen kan delen. Dus eigenlijk is een kleine basis is voldoende om ermee te beginnen. Waarbij
vrijwel altijd de uitdaging zit in het erop zetten van de hoeveelheid werk. En niet om het krijgen van de mensen. De mensen zijn echt wel voldoende om dit erop te zetten. Het gaat om als je in de marktplaats begint, dus een kip-ei-situatie. Maar het begint om echt om die hoeveelheid werk erop te zetten. Dan komen de mensen daarvan af. Dus stel het ook niet open, is ons advies continu. Voordat er voldoende interessant werk op verzameld staat. En ook misschien nog niet één keer voor iedereen, maar voor een doelgroep, een aantal mensen, naar ratio van het aantal werk dat er is. Anders dan stel je heel veel mensen teleur dat ze op een leeg platform komen kijken of alleen maar werk wat al gedaan wordt door anderen. Ik heb ook nog een vraag binnen. Als je niet in dienst bent bij een bepaald bedrijf, wat wordt er dan gedaan? Dus je kunt met een flexibele schil op dezelfde manier deze match maken. En ik heb inmiddels al verschillende constructies gezien van hoe je daarmee om kunt gaan. Met nulurencontracten, contracten, export maken van welke taken je hebt gedaan. Naar alsnog beloningssystemen en systematieken. Om daar dan mee om te kunnen gaan. Dus je kan zowel voor intern als voor extern personeel dezelfde logica kan je denken. Er wordt gevraagd wat zijn de kosten als we met PowerUp zouden willen werken. Nou, die zijn heel goed te overzien met een vrij korte implementatie, wat ik net al aangaf. Ik denk een aantal dagen ben je live. En we hebben gewoon een licentiemodel gebaseerd op een aantal actieve gebruikers. En een actieve gebruiker definiëren we als iemand die ook daadwerkelijk gematcht wordt door het systeem. Dus dan betaal je een paar euro voor die gebruiker die gematcht wordt. Als iemand daarin geïnteresseerd is, dan stuur ik hem graag onze staf op, dan stuur ik die toe. Hoe los je in zo'n ik krijg een andere vraag binnen. Hoe doe je dat financieel als er taken tussen organisaties onderling uitgevoerd worden? Nou, ook hier geldt weer voor, het is echt een verschil als je het klein houdt. Taken voor een paar uur, taken voor een paar dagen. Daar zal niemand direct ook een verrekening willen. Want dat is voor de ene kant interessant om talentverrijking, mensen bezig te houden überhaupt in deze tijd. Heel gek genoeg. En aan de andere kant krijg je dus gewoon hulp. En dan is het een kwestie van bosvolume hooguit. Maar het wordt interessant op het moment dat je dat natuurlijk met langer gaat doen. Dan gaat die vraag spelen van, ja, is er iets van een beloning nodig? Nou, praat je dus over meerdere keren een activiteit opgepakt. En wellicht dan een soort constructie dat iemand voor een bepaalde tijd ergens gaat zitten. En dan praat je dus over detachering. En in die hoek zijn er natuurlijk financiële afspraken mogelijk. En er zijn bedrijven die daar al verder en handig in zijn dan andere bedrijven voor wie dat nieuw is. Ik zou zeggen, blijf daar in eerste instantie van weg. Door dat eerst aan te bieden als gewoon verrijking, taken op te pakken. Zonder dat daar een financiële constructie voor nodig is. Je kunt het altijd monitoren. Je kunt altijd zien, nou, zoveel mensen werken nu daar in die organisatie. Deze persoon zit daar nu zoveel tijd en zoveel uur. Dat je hem zowel vanuit de ene organisatie kunt aanspreken als, wat doe je allemaal daar? Als vanuit de andere organisatie kunt zeggen, van, nou, dat is wel heel fijn dat je zoveel voor ons doet. Het is gewoon aan beide kanten is het transparant toe wat er gebeurt. Welk werk wordt opgepakt. En dan is het natuurlijk logisch om een gegeven moment elkaar te zeggen, nou, er zitten nu zoveel mensen, vullen dat en dat in. Wat voor soort afspraak is daarvoor nodig? Ja. Als iemand zijn hand opsteekt tussendoor om een vraag te stellen, dan mag dat van mij. René, jij zat al unmute, dus je mag al wat zeggen wat mij betreft. Ja, dat is waar. Dat is waar. Ja. Ik ben zo gewend als gewone deelnemer op te treden. Ja. Hoe overtuig je nou echt traditionele managers in zo'n aanvangsfase? Die zijn immers vaak gewend om top-down te sturen. Ja. En die zijn met dit tool best wel onthand. Hoe hou je grip? Ja. Er zijn twee belangrijke argumenten om hiermee aan de slag te gaan. De ene is je productiviteit. Je krijgt er gewoon meer af natuurlijk op het moment dat je het werk anders verdeelt. Daar kan ik nog even op inzoomen. En het andere is talentontwikkeling perspectief. Er wordt ook inderdaad nog een vraag over gesteld van kun je daar wat meer op inzoomen. En het is een beetje afhankelijk of je met iemand praat die meer aan de HR kant zit. Of iemand die zich meer interesseert voor de mensen in de organisatie. Wij spreken soms met dezelfde organisatie waarbij één iemand zegt het is nu zo hard nodig om die mensen aan de slag te krijgen. Ze zitten geestelijk thuis, ze worden er ziek van als ze niks doen. En die bekommert zich om die mensen. En de ander die zegt gewoon helemaal ja. Het gaat toch om de productiviteit en een hele andere manier van denken. Dus die twee stromen die botsen. Maar voor beide stromen zijn er goede antwoorden mogelijk. Dus voor de ene kan je zeggen van ja, mensen zelf laten kiezen waar ze aan willen ontwikkelen. Helpt hen heel erg om talent te ontwikkelen en om bezig te blijven, om betrokken te blijven. Zorgt voor werkgeluk, zorgt daarmee voor minder verzuim, minder verloop. Maakt überhaupt je organisatie aantrekkelijker voor in te werken richting de toekomst toe voor millennials.
War on Talent. Dan gaat die hele trits van HR-argumenten eigenlijk spelen. Omdat je jobcrafting, carving, dat soort dingen in de term mogelijk maakt. Dus die hele HR-argumentatie is zo te voeren. En hetzelfde geldt voor mensen die productiviteit belangrijk vinden. Als je productiviteit belangrijk vindt, dan gaan we dus om kijken van hoe komt het werk zo efficiënt mogelijk af. Is het dan door één persoon toe te wijzen aan al die taken, waarbij nooit iemand goed is in al die dingen tegelijkertijd doen? Of is dat het opknippen van die stukjes werk en kijken van, ja, hoe kan ik daar meerdere mensen aan matchen? En natuurlijk heb je dan snijverlies. Natuurlijk heb je, als je dingen gaat opknippen, je gaat mensen matchen, dan heb je overheadkosten om daar mensen op te vinden. Op het moment dat je dat dus zonder tooling doet, ja, dan is dat veel meer zoektijd dan als je dat met tooling doet. Wij kunnen een match maken op een activiteit net voor berekend voor het UMC Maastricht, die dat die business case gemaakt. Ik kwam op 45 minuten dat het duurt om een match te maken tussen een taak en een medewerker. En of een openstaande dienst en een medewerker. Want je moet bellen. Kan jij daarmee aan de slag? Dan moet je de medewerker natuurlijk bereiken. Kan je hem niet te pakken krijgen? Bel je medewerker 2. Kan jij dan inbellen? Wanneer dan? Ja, even kijken. Oké, ja, ik kan inderdaad toch wel. Dat medewerker 1 weer terug. Die zegt, ja, ik kan toch ook. Nee, ik heb hem net de medewerker 2 gegeven. Ondertussen wordt die taak weer aangepast. En moet je weer afstemmen. Het zoeken van de juiste mensen, het bellen, het hele proces rondom opzetten, te autoriseren, kost al 45 minuten. Terwijl wij dat, als die persoon, die manager, dat er zelf op laat zetten, iemand dat het zelf afhalen, je hebt met elkaar nog even contact, je kan ook via de app even chatten, heb je binnen een minuut heb je die match gemaakt. Dus die tijdwinst voor die organisatie, dat er een heel matchingsteam of heel managersteam mee bezig zijn om te matchen, die kan enorm naar beneden. Dus eigenlijk die frictiekosten die je hebt om werk op te knippen en anders te gaan verdelen, ja, die gaan zo erg naar beneden, dat het interessant wordt om dus wel werkzaamheden te gaan opknippen en dus te denken, oké, hoe gaan we het anders verdelen? En dan treedt een heel belangrijk menselijk principe gaat er dan optreden. Dat is namelijk, als die mensen druk worden, gaan ze naar beneden kijken, gaan ze harder werken. Terwijl wat je eigenlijk zou moeten doen als je druk wordt, is natuurlijk achterover zitten. Hoe kan het dat ik druk word? Een helikopterview op je werk doen en kijken van, wat is hier nu belangrijk? Wat kan iemand anders doen? Dus je hebt ook wel mensen te begeleiden en te coachen in als ze druk worden, ga dan niet hard werken, maar ga juist reflectie toepassen, werk opknippen en het zo neerzetten dat anderen je kunnen gaan helpen. En dan is niet iedereen altijd even handig in. En dat is dus eigenlijk de hele crux van dit verhaal. Hoe kom je bij het individu tussen de oren, dat hij niet een projectleiderschaprol aan het vervullen is waar allerlei dingen bij horen, maar dat hij gewoon allerlei taken aan het vervullen is, waarbij het opzetten van die meeting die hem 2 dagen kost om dat te doen, prima dat iemand anders uitgevoerd kan worden, zodat hij aan de slag kan met de inhoudelijke voorbereiding voor die meeting. En niet al die uitnodigingen hoeft te checken of bij te houden wie er of niet komt, of al die andere dingen te doen. En dus het uitzetten van die specifieke taken gaat voor productiviteit heel veel winst opleveren. Nou, en die, op het moment dat de druk echt toeneemt, dan zul je zien dat mensen dat vanzelf gaan zien. Maar als het een beetje toeneemt, ja, dan gaan mensen eerst nog eens een keer even harder werken. En mensen zijn natuurlijk ook vaak niet bereid om te zeggen, ik kan het niet aan. Die willen het in eerste instantie vooral zelf goed kunnen. Dus je hebt echt nog iets nodig met elkaar. En dat zit dus cultuurbegeleiding en laten zien dat anderen dit wel doen. Dat het normaal is om te zeggen, nee, ik ben hier overal goed in, ik kan iets delen. Voorbeelden heb je vooral nodig, bijvoorbeeld gedrag heb je nodig. Niet iedereen doet het in één keer, maar voorbeeldgedrag nodig om te laten zien, hey, ik pak het anders aan, ik doe niet alles zelf. Ik neem mijn verantwoordelijkheid dat dit werk afkomt. Maar dat kan ook zijn door het uit te zetten aan iemand anders. Dan gaat dit argument voor productiviteit spelen. Dan word je dus veel productiever door een veel grotere capaciteit van mensen in te kunnen gaan zetten op werkzaamheden. Kijken of er nog een vraag is binnengekomen. Is er iemand die nog iets wil zeggen? Gideon, ja. Wacht. Gideon moet nog even unmute worden. Ja, die mag nu wat zeggen. Ja, hallo. Ja, hartstikke leuk. Ik vind het echt een heel inspirerend verhaal allereerst. En ik zat ook te denken, vooral ook, jij bent nu met hele grote organisaties bezig, maar ik begeleid ook bijvoorbeeld een heel klein bedrijfje waar ze maar 7 mensen hebben in dienst. En daar zie ik dat die directeur alles doet. Die voelt zich overal verantwoordelijk voor. Die pakt uiteindelijk alles op. En dan zou jouw systeem dus ook een heel mooi tool kunnen zijn. Ja,
Ja, dan praat je over de werkwijze. Want ik zou echt organisaties op zo'n dusdanige kleine schaal, die hebben niet zoveel baat bij Pardup. Wij hebben Pardup echt gemaakt om matching gewoon tussen grote aantallen mensen te maken. Dat gaat bij 100 plus, wordt dat interessanter. Bij gewoon kleine schaal blijven, gaat het wel op dit denken toepassen. Dus kan je die directeur gewoon helpen om zijn taken op een rijtje te zetten. En daar zijn veel tooling is daarvoor beschikbaar. Van wat moet er nu gebeuren? En in te zien dat als hij het allemaal zelf gaat doen, zijn medewerkers ook niks leren, dat hij voor de lange termijn ook niet zichzelf eigenlijk vastzet. En dus heel vaak de groei van een bedrijf wordt beperkt door wat die directeur aan kan in delegeren. En als je dus alles zelf naar jezelf toepakt, ja, dat belemmert groei. Dat zorgt ervoor dat je zelf in een burn-out situatie risico terecht komt. En medewerkers daaronder niet gezien worden aan hun talenten. Want eigenlijk zou je kunnen zeggen, zet 7 willekeurige mensen bij elkaar. En die kunnen ongetwijfeld 80% van het werk kunnen ze ook doen. En zeker in ontwikkelen, nou, dan blijft er 20% over. Moet dan de directeur dat doen, kun je het anders organiseren. Maar dat denk ik is daar absoluut op van toepassing. Bedankt. Ja, ja, succes. En leuk om over te sparren, dus geldt voor iedereen. Ik ben makkelijk te vinden op LinkedIn, even berichtjes sturen. Vind ik altijd leuk om over dit soort dingen ervaringen uit te wisselen. En ook organisaties aan elkaar te koppelen. Dus andere organisaties met vergelijkbare omvang, die ook door zo'n veranderingstraject zijn gegaan, door zo te gaan nadenken. Is ook altijd leuk om van elkaar van te leren. En ik vind het ook leuk om een paar kennis uit te wisselen. Ik heb nog een vraag van, ik ben benieuwd bij de deelnemers. Hoe zou HRM deze manier van werken en denken kunnen stimuleren? Zie je bepaalde risico's? Maar het is eigenlijk ook een vraag aan mij van, wat is eigenlijk de rol van HRM hierin? Ja. En als ik het heel plat sla, dan wordt die rol van HR zo anders dat je je af kan vragen, is het wel HRM? Als je dus doorgaat met deze manier van denken, dan gaat het veel meer over mensen kiezen zelf activiteiten, worden flexibel ingezet. En je praat dus over heel andere manieren van omgaan met belonen, met beoordelen, met ziek zijn. Dat is er allemaal niet in een model waarin je zelf kiest voor welke activiteit je op welk moment doet. Want dan ben je bij die periode ben je ziek, maar dan doe je al even iets minder. En dan praat je dus over andere beloningsmodellen, van misschien een basisinkomen, basissalaris, met daarbovenop een fixed of een variabele naar welk soort werk je oppast. Dit doordenkend, van deze manier van werken, heeft echt een disruptieve impact op hoe we HR met elkaar vormgeven. Ja, daar met elkaar over gaan nadenken, dat is volgens mij het primaire wat HR te doen heeft. En dan wil ik het ook niet gelijk heel eng maken. Want het is ook iets, wat ik begin al steeds heb gezegd, iets waar je nu mee kunt beginnen. Nu al een aantal taken uitwisselen, zeker in deze crisistijd, waarin er opeens van alles kan wat voorheen vast zat, is gewoon nu nodig. En dan kan je nu al experimenteren met die toekomst van werk, door mensen iets anders te laten doen. Ondertussen nadenken van, wat zou er gebeuren als het niet de uitzonderingssituatie is in deze tijd, en niet eventjes iets, iemand pakt er 10% iets bij, maar als je 90% van je tijd willekeurig dingen oppakt en nog maar 10% taakgericht, maar in een wat extremer geval. Het zal vaak andere getallen zijn. Maar dat vraagt een hele andere rol van HR om zo'n organisatiemodel te maken. Eigenlijk van alle ondersteunende afdelingen. Want hoezo nog specifieke mensen op communicatie, als dat skills zijn die je ook gewoon in je pool hebt zitten, die je kunt aanboren. Voor IT geldt hetzelfde, voor kwaliteit. Dus voor allerlei nu stafafdelingen zie ik een toekomstig anders georganiseerd organisatiemodel waarin de kern van de organisatie veel kleiner is, staf dus ook veel kleiner is, flexibele schil gewoon veel groter, een hele andere rol ontstaan. Laurens, ik stelde die vraag en ik ben eigenlijk benieuwd van de deelnemers om even met elkaar suggesties te delen van wat voor ideeën hebben zij nou om deze manier van denken te stimuleren, te introduceren, zodat je vanuit HR overkoepelend daar die sprong voorwaarts gaat maken. Ja. Dus ik nodig jullie uit, kom eens met suggesties, hoe we dit nou kunnen met elkaar een stapje verder kunnen zetten. Ja. Wie? Ik zie die Jolanda de vinger opsteken en ook een interessante vraag die wordt gesteld in de chat is, zijn er soortgelijke bedrijven als Pardup en dingen die dit doen? En ja, het is wel zo. Wij zijn nog 5 jaar lang voelen we ons heel erg alleen als pionier op dit gebied. Maar we zien die trend absoluut.
Dus ik zou niet nu direct kunnen zeggen, het is een soortgelijk bedrijf zoals Pardup, zelfs internationaal niet. Dus er is best wel een onderzoek naar gedaan, ook afgelopen tijd. We hebben zelfs EU-subsidie voor gekregen om als innovatief Nederlands bedrijf te kijken van, wat is de potentie hiervan voor Europa. Dus we zitten nog best wel op iets unieks, terwijl alle trends wel deze kant op wijzen. Vind ik wel bijzonder. Dus als jullie andere voorbeelden weten van vergelijkbare dingen, laat dat ook vooral weten. Jolanda, ik krijg een vraag net toch? Ik ga je opnieuw zetten, Jolanda. Ja. Als je vraagt van welke rol HR daarin kan spelen, René. Ik heb in mijn tijd bij OCW bijvoorbeeld het hele proces rondom de strategische personeelsplanning begeleid met management teams. En daar zijn we op een gegeven moment gaan kijken van zijn er golfbewegingen in het gewoon reguliere werk door het jaar heen die meer of minder intensief zijn. En dus heb je dus momenten waarop je bepaalde capaciteit minder hard nodig hebt dan andere capaciteit. En is er dan dus ruimte en voor wie om andere dingen te gaan doen. Dus op zo'n manier hebben we heel laagdrempelig gekeken naar een hele bescheiden manier om mensen meer ruimte te geven voor afwisseling en taken. Ja, tof. Er zijn volgens mij per bedrijf altijd dit soort dingen te ontdekken. Seizoensinvloeden en natuurlijk nu bij de crisis helemaal. Ik zie echt mooie dingen langskomen. Binnen het Rijk is er een afspraak gemaakt dat tussen Rijksonderdelen medewerkers 3 maanden vrij mogen gaan aan de slag mogen bij een ander Rijksonderdeel. Zonder dat daar financiële constructies of andere voor nodig zijn. Nou, dat was tot nu toe best een unieke afspraak. Dus B2B's zet dat de deuren open om even bij een ander Rijksonderdeel iets te gaan doen. Ik weet ook dat ProRail en NS een vergelijkbare afspraak hebben gemaakt om personeel met elkaar uit te wisselen in deze specifieke crisistijd. Dat ze dat bij clubs als ProRail aan het kijken zijn. Dan kunnen we juist deze tijd gebruiken om versneld onderhoud uit te voeren. Ik weet ook in de food en logistics wordt er ook al met elkaar geschoven. Dat bij bepaalde onderdelen valt het helemaal stil, want die leveren aan de horeca. Bij andere onderdelen gaat het juist weer veel. Er zitten enorm veel vragen op, terwijl er ook grote leveringsissues zijn natuurlijk in deze tijd. Hoe kunnen ons personeel met elkaar gaan nadenken? Dus er zijn allerlei bedrijfsstrategische dingen, extra urgent nog in de crisistijd, waardoor je juist nu wil zeggen, daarom is die uitwisseling juist nu een interessant momentum om vorm te geven. Er kan nu opeens zoveel. En dat is echt bizar. Ik heb dat dus letterlijk meegemaakt bij die ziekenhuizen. Dat ik dus van een eerste telefoontje van een ziekenhuis op maandagmiddag had ik op maandagavond het contract van de directeur ondertekend dat we aan de slag mochten met implementatie. En op dinsdagochtend lag de ondertekende verklaring van de IT, van de privacy officer er al. En op IT had het 2 uur later goedgekeurd dat het systeem technisch gebruikt kon worden. En we konden dinsdagmiddag konden we uitrollen naar mensen toe om werk op te zetten. En woensdag kon er in de organisatie worden gecommuniceerd, er is een systeem. Dus op maandag kennen we die organisatie niet. Op woensdag is er een compleet systeem geïmplementeerd. En de stappen die er allemaal tussen zitten, kosten me normaal gesproken maanden om het allemaal te doorlopen met een organisatie. Iedereen die er wat van te vinden heeft om dat te doen. In wat voor een uniek tijdsgevricht zitten we met elkaar. Dat iedereen blijkbaar continu daar heel moeilijk en voorzichtig over deed. En blijkbaar iedereen er nu vertrouwen in heeft van het mag nu gebeuren. Niemand heeft over kosten gesproken in dat hele aspect. Want de zorgverzekeraar heeft ergens gezegd, kosten die in deze periode gemaakt mogen worden, kunnen gewoon worden gedeclareerd. Dus ook daar zit geen issue op. Er is zoveel vertrouwen in die organisaties. En er kan erbij zo snel geschakeld worden. Dat ik denk, wat gebeurde er in al die tijd die we hiervoor met elkaar hadden, dat er nu dit allemaal wel kan. Nou, dus ik zie dat Terwine jou een vraag wil stellen, dus ik ga haar nu op mute zetten. Ik zag Jan ook een paar keer met zijn hand bewegen. Oké. Terwine? Terwine, ja? Ja, zeg het maar. Ik zie niet. En anders dan Jan, nee. Die zie ik ook een paar keer met zijn hand bewegen. Ik ga nu naar Jan aan zitten. Jan. Vraag, heel goed Jan. Ja, Jan. Ja, Jan, ga je gang. Goedemiddag allemaal. Ik zat te denken, ik ben bezig met hogescholen. Hè? Die werken tegenwoordig met opdrachten vanuit het bedrijfsleven. Ja. Dat zou ook iets zijn. En waar ik in Den Haag dan tegenaan loop is dat je de Rijksoverheid heeft, die heel veel klusjes heeft. Was je niet aan. Toen heb ik ooit eens tegen een HR-mevrouw daar geroepen van, nou weet je, de Haagse Hogeschool barst van de studenten. Die kunnen en klussen en stages en opdrachten.
Dat zou een geweldig medium zijn tussen zo'n grote club als Rijksoverheid. Ja. Haagse Hogeschool, lekker in. En ja, doe dat dan ook in je eigen regio. Ja. Dus ja, heb jij ervaring met dat soort met onderwijs en koppeling met bedrijfsleven? Ja, ja, heeft er al een paar keer over doorgedacht. En het bleek tot nu toe ook nog heel erg moeilijk ook te zijn. Omdat ze gewoon dus zo vastzitten in dat stramien. Van aan de ene kant, oh jee, er moet een stagiaire inkomen. Daar moeten we ook dan bepaalde vergoedingen en constructies voor hebben. Om meer gewoon niet doen. Een stage erin te laten. En aan de andere kant ook die hogeschool zelf. Van je moet stage lopen, dat ziet er dan zo uit. Je gaat een opdracht doen bij één bedrijf. En als je dan zegt, ja maar ik heb 6 klussen bij 6 bedrijven. Mag dat dan ook? Nee, dat is niet de bedoeling. Dus dat vergt aan twee kanten nog wel even omdenken. Maar de potentie ervan is natuurlijk enorm. Als jij tijdens je opleiding al klussen kunt gaan doen die echt bijdragen aan een organisatie. Omdat ze gewoon tijdelijker zijn, dan kun je ze ook makkelijker verpesten. Maar dan worden ze gewoon opnieuw gedaan door de volgende. Maar als ze goed zijn, dan kunnen ze gelijk worden meegenomen in het proces. Ja, hoe leerzaam, hoe motiverend, hoe toekomst van onderwijs is dat? Als je dus gewoon al in de praktijk mee kunt gaan. En tegelijkertijd, als het inderdaad zo simpel is als een bepaalde taak uitzetten. En ik kom aan een lopende band, als je eenmaal zo denkt, dingen tegen in een organisatie. Van ik denk, had ik maar een student die even deze presentatie in het Engels gaat zitten vertalen. Terwijl ik maar er nu 2 uur mee bezig ben. En ik doe het maar, want het kost me ook 2 uur iemand te zoeken, dat weet ik. Maar als je dus een tool hebt, zeggen, nou, presentatie 2 uur vertalen. En een student die toevallig op datzelfde onderwerp toch moet afstuderen. Die live materiaal heeft van een ministerie die dat toch een bepaald beleid moet maken. Die vindt dat en leuk om te vertalen en je hebt het zo gedaan. Ja, win, win, win. Het gaat alleen om dat die transactiekosten eerst heel hoog waren. En dat je die naar beneden moet brengen. Door enerzijds die technische tooling natuurlijk laag aan te leggen. En anderzijds organisatorisch met elkaar moet afspreken dat je zo gaat denken dat je dit gaat doen. En we hebben dus gewoon de voorbeelden hiervan nodig dat dit gaat werken. Ja. En dan heb je ook nog volgens mij veel kans bij vrijwilligersorganisaties. Ik ben zelf, ik had wat tijd over, ben ik gaan zoeken naar de voedselbank. Ja. En dat is allemaal heel ingewikkeld. Ja. Dan moet je mailen en dan 2 dagen later zeggen ze, ja, moet u aangeven wat u wil. En dan krijg je daar 4 dagen later een mail terug. Nou, we hebben genoeg mensen. En ik denk, als ze nou gewoon zo'n lijstje zouden hebben van wie wil er 3 oude dames vanmiddag boodschappen brengen. Weet je wel? Dan steek ik mijn hand op en dan ben ik weg. Ja, als je zo gaat denken, dan ga je heel anders over het maatschappij. Dan komt er iemand aan de deur die hem geld komt vragen. En zegt, ja, wat maakt het uit of ik een paar tientjes aan de deur voor een of ander goed doel geef? Dan ben ik nog gul, dat de gemiddelde geeft. Maar als ik dus een uurtje een taak voor jullie kan doen, is dat zoveel waard? Ik ben een topprofessional in het maken van marketingcampagnes. Zal ik even jullie meedenken of jullie volgende marketingcampagne beter is? Dan is dat veel meer waard dan wat ik daar kan geven. Geef me dat lijstje, dan stap ik in. Dus je kunt allerlei sectoren op die manier gaan omdenken. Het is en heel mooi dat er zich 22.000 mensen, als ik ergens, misschien is dat meer, mensen hebben aangemeld voor extra handen in de zorg. Precies. Fantastisch wat een hulp voor de zorg wordt aangeboden. Daar zitten nog geen honderd klussen tussen. Die kunnen worden gedaan door die 22.000 mensen. Er zitten wel mensen tussen die kunnen worden ingeroosterd, omdat ze gewoon over de vereiste diploma's hebben. Ja, dan kan je gewoon mee op de pool en dan kan je gewoon worden mee ingezet in jouw lokale ziekenhuis, zo denken. Maar als je die diploma's niet hebt, kan je wel allerlei dingen doen, maar dan worden geen werkzaamheden ter beschikking gesteld. Dus die hele potentie aan mensen die heel graag willen helpen, wordt gewoon compleet niet benut, omdat we het nog niet zo denken. Zonde. Eens met je. Ik zal je noemen bij de Haagse Hogeschool. Hartstikke leuk. Ja. We hebben ook een student in ons midden vandaag, Bas de Zoeten. En Bas is student. Bas, gaat dit werken wat jou betreft? Ik vind het een mooi concept, uniek. En ik denk als je onze doelgroep weet te bereiken, dat er heel veel winsten te behalen is. Hoi, dank je. Ja, het lijkt me tof voor de studenten. Het lijkt me ook leuk voor het bedrijf om op die manier aan iemand te wennen. Van joh, kom eens een klusje doen. Hoezo een sollicitatiegesprek? Ga gewoon een klus doen. Kijk ik naar dat klusje wel eens met elkaar in het volgende klusje uitzetten. En na 3 klussen gaan we wel eens hebben over een contract. Ja, voor mij is het normaal. Ik begin alleen maar met mensen op die manier samen te werken. Hoezo praten? Zo, gaan we gewoon iets doen. En dan gaan we nog eens een keer contract onderleggen. Maar blijkbaar is dat nog voor heel veel andere mensen heel radicaal anders dan hoe we gewend zijn om te werken. Ja. Wat is de rol van de OR? Wordt ook nog eventjes in een van de vragen gesteld. Ja, je zou toch hopen dat een OR zegt,
dit is tof voor de medewerkers, dit gaan we stimuleren. En dat de NOR zegt tegen die directie en tegen die lijn van ga eens even anders nadenken over taken en die beschikbaar stellen. Dan gaan we 1 talentontwikkeling op de kaart zetten, want mensen kunnen veel meer dan alleen de functie. En 2 gaan we ook de druk wat wegnemen voor mensen die het super druk hebben. En mensen die wat meer te doen hebben gaan we inzetten. Dus we voorkomen burn-out en we voorkomen bore-out. En dan gaan we eens eventjes matchen. Ik zou zeggen, OR op de bühne om dit in te springen. Mijn praktijkervaring met OR's is dat ze ook andere geluiden laten horen. Ik had er laatst een bij een groot vervoersbedrijf. Daar hadden we dus bijna constructie rond om mensen van de buschauffeurs in te zetten in ook dit soort zorgactiviteiten om te ondersteunen. Maar er werd gewoon voorgelegd, nee, onze mensen mogen geen andere werkzaamheden dan aanpalende werkzaamheden doen aan het besturen van vervoersmiddelen. Oh, yeah. Dus daar werd gewoon even een kader neergezet, van dat is hoe wij denken. En het is wat gevaarlijk om mensen daar buiten in te zetten. Stel je voor dat iemand ook nog een talent zou hebben wat anders is dan een buschauffeur, een busbestuurder. Dus ik kom daar in de verschillende OR's tegen. Ik denk dat dit ook de kans is om anders na te gaan denken over wat is de rol van een OR. Ben je er om het beleid van de organisatie te toetsen achteraf? Of ben je er ook om proactief met dingen te komen die gunstig zijn voor je medewerkers? En dan zie ik dat dit heel veel kansen biedt. Zelfs ook voor het anders organiseren van OR, want daar zitten ook allerlei taken in waarvan je kunt zeggen, zet die uit onder de medewerkers. Dan hebben we geen vaste OR meer nodig. Maar dan hebben we gewoon echt medewerkersparticipatie georganiseerd. Ofwel, je gaat eigenlijk van medezeggenschap naar direct zeggenschap en direct dingen doen. Dus dat is gelijk een paar stappen hoger op een participatieladder. Misschien denkt de OR al zover dat ze denken, oh, we moeten wat voorzichtig zijn. Nee, is even een grapje hoor, van het portal. Nee, maar ik begrijp dus dat je verschillende ervaringen bent tegengekomen daarin. Want je vraagt je inderdaad af, waarom zou een OR in het voorbeeld wat je noemde daar niet aan mee willen werken? Tenzij ze bang zijn dat mensen het, dat er een bepaalde cultuur is, dat mensen zich misschien verplicht gaan voelen mee te doen. En als je niet meedoet, dat je daarop aangekeken wordt. Maar dat is ook een vage invulling van mijn kant daarin. Ja. Als je het fenomeen... Heel vaak anders dan dat je als je vanuit kansen denkt, dan ga je denken in welke risico's zie ik mogelijk en zou dit mogelijk mensen die dus zien dat hun collega's op dingen reageren onder druk zetten om ook maar te reageren op iets waar ze niet goed in zijn, dan gaan ze dat doen waar ze niet goed in zijn, dan worden ze daar ook nog eens een keer voor gestraft en dan hebben we straks ook nog eens een keer iemand die onder druk iets moest doen en gestraft, nou dat wordt altijd niet. Ja, je kunt altijd beren vinden natuurlijk. Ja, dat klopt, absoluut. Ja. En heb je het idee dat een bepaalde manier van, ik noem het maar even agile manier van werken nodig is, maar de agile manier van werken kan volgens mij ook op verschillende wijzes, maar dat toch een bepaald soort basisvereiste is of manier van denken is? Ja, agile staat natuurlijk gewoon voor wendbaar en kortcyclisch denkend organiseren. Daar heb je ook verschillende vormen in, zoals Scrum. Maar je hoeft je absoluut niet vast te houden aan die vorm. Het gaat erom dat je gaat denken in, ik heb werk te doen. In plaats van dat helemaal vast te plannen vooruit en dan zelf hard te gaan rennen, dan ga je de eerste activiteiten op een rijtje zetten. En kijk je, wat moet ik eerst? En moet ik dat dan wel doen? En als je dat dus in het midden legt van een groep mensen en laat die mensen zelf kiezen wat ze moeten doen, ben je al met z'n vijven, ben je verrast. Hoezo pak jij dat op? Is dat niks voor jou? Ja, vind ik wel eens leuk om te leren. Oh ja, maar mijn man die doet dat. Kan ik even van hem vragen. Die regelt dat wel eventjes. Oké. Dus je krijgt enorme verrassingen al. Als je mensen zelf laat kiezen wat ze werk ze leuk vinden. Ja, daarom. Ja. Nee, dat snap ik. Ja. We hebben nog een paar minuutjes, Laurens en Esther. We gaan een beetje naar de laatste vragen toe. Als die er nog zijn. Anders heb ik er nog één. Ik zie een vraag van Gideon. Ja. Als ik jou zo hoor, dan is de grote uitdaging voor HR en voor de vakbonden en voor de ondernemingsraden vooral het juridisch hiërarchisch denken een beetje los te laten. En wat meer denken vanuit taken, werk en wat er gedaan moet worden door de organisatie. Ja, het heeft heel erg te maken met ga je uit vanuit vertrouwen en wat moet er gebeuren en dat creatief met elkaar invullen of ga je uit van wantrouwen en verandering moeten we tegenhouden en ga je dat dus altijd controle doen.
Als je die andere bril opzet, dan kan je wel degelijk ook heel veel controle uitvoeren. Dus ook al zet je dingen uit via een platform, je mensen zelf laat reageren. Er zijn nog steeds allerlei controlemechanismes, tussenstapjes die je kunt inbouwen om ervoor te zorgen dat de juiste mensen de juiste dingen doen. En niet andersom, wie dan op die knop mag drukken dat iemand wel of niet gaat. Het is even tot een match om juist beter overzicht te houden over wat er moet gebeuren. Om juist beter overzicht te houden over wie wat doet. Dus alle argumenten die eigenlijk worden gebruikt om die klassieke structuur in stand te houden, zijn ook van toepassing. Kun je juist ook beter nog in de nieuwe structuur. Maar dan moet je wel even ja, dat ervaren, zien, snappen, meegenomen worden in die nieuwe wereld. Dat is de uitdaging, denk ik. Ja. René. Je hebt de bekende wet poortwachten waarop mensen die eigenlijk ziek thuis zitten staan te springen om weer taken te doen om te reïntegreren. Kan iemand iets zeggen met ervaring wat de mogelijkheden zijn vanuit deze manier van denken? Evita, jij misschien, die daar veel van weet? Evita? Evita heeft een leuke ja. achtergrond. Ja. Goedemiddag iedereen. Ik denk dat het wat makkelijker is, wat ik nu ervaar, is dat het vaak lastig is om aangepast werk te vinden voor mensen die langdurig ziek zijn geweest en weer moeten reïntegreren vaak, of aangepast werk. En als ik het zo hoor, dan zou dit ook wel een makkelijke manier zijn om te kijken welke werkzaamheden hebben we binnen de organisatie en hoe kunnen mensen eigenlijk op een wat snellere manier en op een goede duurzame manier weer te laten reïntegreren. Dus daar zie ik op zichzelf wel mogelijkheden. Ja. Ja, mensen reïntegreren, maar überhaupt mensen met de afstand tot de arbeidsmarkt makkelijk betrekken. Hè. Je ziet natuurlijk de opkomst van die gig-economie, van die kleine klusjes en Uber Eats en dat ding. Dat, als je dat gaat combineren, dat denken van een platformeconomie, met dit denken, dan wordt de organisatie een soort platform voor klussen, waar je dus mensen in verschillende schillen daaromheen kunt laten meedoen. Nou, dan zijn er dus ook schillen, zoals we net over hadden, die je bij studenten kunt uitzetten, die je misschien prima kunt neerzetten bij mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt, omdat ze bepaalde beperkingen hebben, of dat nou in taal is, of lichamelijk, geestelijk, maar dat je bepaalde klussen daar uitzet, dat je die gewoon even oormerkt als, dit is een klus, maakt niet uit wie hem doet, maar als dat allemaal makkelijk is, ja, dan kan je dat doen. Ja, maar ik denk ook als je kijkt naar het tweede sporttraject, dat het ook wat makkelijker is. Zeker als mensen niet meer in eigen functie of in de eigen organisatie kunnen reïntegreren. Als ik gewoon kijk naar het tweede spoor, hoe moeizaam dat gaat om iets anders te vinden bij een ander bedrijf. Hoeveel tijd en energie dat kost. Terwijl met zo'n platform, dan kun je ook meteen kijken van, hey, past dit op basis van iemands kwaliteiten? Ja. Kun je er misschien als een stukje ondersteuning van het tweede spoor misschien wat sneller ook resultaat bereiken. Ja, en wat we zien, dat is echt gewoon fenomenaal interessant. Als iemand zegt, dit kan ik doen, dan kan die het ook gewoon. Dat is echt heel raar. Iemand die, dus is alle, ja, moet je dat niet controleren of checken? Moet je niet beoordelingen bijhouden van mensen, profiel opbouwen? Als iemand zelf zegt, ik pak die activiteit op, dan kun je dus iemand gewoon, van uitgaan dat hij geschikt is voor die klus. Dat is echt heel anders denken dan heel veel organisaties nu allerlei controle daarop erop zetten. Ja. Misschien een mooi moment om af te sluiten, Laurens, want dit raakt het hele fenomeen van employee engagement. Eigenlijk is dat waar we met z'n allen op zoek zijn en waarvan ik weet dat het hogere doel, om het maar even zo te zeggen, wat jij nastreeft bij Part-Up, ook dat is, namelijk niet per se een bedrijf runnen, maar veel meer hoe kan je nou een bijdrage leveren. Je zou het bijna maatschappelijk van wat ondernemer kunnen noemen, om ja, je grotere missie van hoe kan je de maatschappij helpen met flexibiliteit en inzet van resources. Als ik het zo mag samenvatten. Dankjewel bijzonder Jan voor je leuke bordje erbij. En, ik vond het super leuk om te doen. Bedankt voor deze mogelijkheid René, om dit aan jullie te mogen vertellen. En succes allemaal met deze missie eigenlijk, zie ik toch maar, om met elkaar meer op deze manier te gaan denken. En als ik ergens kan helpen, let me know. Nou, dankjewel. Ik wil jou namens alle medewerkers danken voor deze brainstorm. Ik heb waanzinnig veel ideeën gehoord die ik zelf niet had kunnen bedenken. En volgens mij is dit zeker een invalshoek die voor ons als HR, ook al zeg je HR, wordt misschien een klein beetje overbodig. Maar als wij die stimulans kunnen zijn voor dit denken, dan zijn wij daarvoor meer dan nodig. Dank je wel. Ook aan Esther voor de facilitering. Graag gedaan. Tot ziens allemaal. Tot ziens. Ik zie het René. Doeg. Bedankt hè. Yes, okay. Dank je wel allemaal.